management en ondernemen en Bart technische bestuurskunde. En in team 2 vrienden Richard en Dirk. Dirk doet small business en retail management. En Richard is projectleider dubbele betalingen. Uw projectleider Lingo staat paraat. Hier is Lucille. Allemaal en van harte welkom natuurlijk bij Lingo. Ja, JP, ik zag je weer even bezig met al je programma's. Wie is de mol? Pavlov. Grootste royalty-kenner. De grootste royalty-kenner, Lingo natuurlijk. Ik dacht bij mezelf, wat ben je toch een ondernemend mannetje. Nou, dankjewel. Dat ben ik ook. En daarom dacht ik, laat ik het ook eens even aan de kandidaten vragen. Hoe ondernemend zijn zij? 4 mannen vanavond in Lingo, hartstikke mooi. Leander, hoe ondernemend ben je? Ja, nou ja, mijn studie zegt het al een beetje, sportmanagement ondernemen. Dus nou ja, ik ben wel redelijk ondernemend ingesteld. Ik ga ook van de zomer een reis maken, 7 weken door Thailand en Vietnam. Ja. En ja, maar heeft dat ook iets met sportmanagement te maken dan? Nee, dat niet. Dat weer niet, nee, hè? Nee, dat zijn maar weer 2. Ik dacht dat ondernemen gedeelte, dat zit er dan alvast in. En ja, met mijn werk weet ik nog niet precies waar ik ga eindigen. Maar een eigen bedrijf, dat is wel dat een gaat ambitie. Hem wel worden. Ja, ja. Oké, okay. En jij Bart? Ja, ik heb al een bedrijf. Promo.eu. Ja? En wij doen promotie en campagnes en evenementen voor studenten en voornamelijk op de TU Delft. Wat leuk. Waar toch een beetje mijn expertise ligt, omdat ik er zelf natuurlijk zit. En verder doe ik het bestuur nu van Yes Delft Students en dat is de ondernemersvereniging in Delft. Okay. En dat doe ik nu fulltime een jaar lang uit mijn studie gestapt om dat op me te nemen. En wij organiseren alle evenementen in Delft ter inspiratie van studenten om ook te gaan ondernemen. Dus. Ja, weet je wat het is Bart? Ik wil mezelf niet promoten en ook JP niet, maar hoe leuk zou het zijn, JP, als wij een keer in de TU in Delft een potje Lingo komen spelen? Ja, vind ik heel goed. Daar moet wel flink voor betaald worden natuurlijk, maar ja, het is wel een evenementje waard. Laten we straks even kaartjes uitwisselen. Goed zo Bart, team 1! Richard, volgens mij ben jij wel een ondernemend mannetje. Dat denk ik ook wel, ja. Ja? Ja, denk ik wel. Nou, laat het hele rijtje maar eens horen. Nou, ik ben zeer ondernemend in mijn vrije tijd eigenlijk. Ik fitness graag, ik tennis graag, voetballen vind ik leuk. Naast mijn werk, mijn werk is ook vrij ondernemend. Ja, maar geen eigen bedrijf? Nee, geen eigen bedrijf. Ik werk bij een bedrijf. Ja. Ik ben projectleider dubbele betalingen. En ik heb allerlei projecten door het Wacht hele even, land wat eigenlijk. Zeg je nou? Projectleider dubbele betalingen? Ja, klopt helemaal. Dus jij schrijft dubbele nota's? Nou, ik schrijf ze niet zelf. Dat doen de bedrijven voor ons. En wij proberen ze terug te vinden in hun administratie en terug te vorderen voor ze. Ja, ja. Oké. Okay. Helemaal duidelijk. Dirk? Ja, nou, ik ben ook wel ondernemend. Ik doe small business en retail management. En dat is wel gericht op het starten van je eigen bedrijf. En dat wil ik dan ook heel graag gaan doen als ik klaar ben. Ik weet nog niet waarin, maar nee. Als er vraag naar is, dan ga ik er een bedrijf in starten. En dat lijkt me hartstikke leuk. Volgens mij komt dat wel goed met jou, Dirk. Ik hoop het. Goed zo, zet hem op. Team 2! Hoi. Ja, en echt ondernemend zijn ze. Natuurlijk, de Lingoballen. Leander en Bart, jullie krijgen van mij de oneven ballen. 8 verdwijnen er van de kaart. Richard en Dirk, jullie krijgen de even ballen en ook hier verdwijnen er 8. Leander, jij mag vanavond beginnen. Succes, de beginletter. Een F. Fiasco, F-I-A-S-C-O. Ja, Bart? Factor, F-A-C-T-O-R. Fietst. F-I-E-T-S-T. Ja, fietsen is niet altijd eenvoudig. Bart? Fikken. F-I-K-K-E-N. Ja, laatste beurt nu. Ja, dit is dan toch echt de zoomer. Richard, wacht even op je bonusletter, dan kun je het zeggen. Fazant. F-A-Z-A-N-T. Dit kan niet missen. Het is... De eerste 25 euro is verdiend. De eerste bal mag gepakt worden. En het is... Bal 68. 68. Dirk? 32. Bal nummer 32. Oké, Dirk, jij mag door. Je krijgt nu deze letter. Barium. B-A-R-I-U-N. Botsen. B-O-T-S-E-N. Buiten. B-U-I-T-E-N.
Bisdom. B-E-S-D-O-M. Bisdom, en nu? Een bonusletter voor Bart. E. Nee, dan gaan we weer terug naar Richard. Biecht, B-I-E-C-H-T. Biecht, en dat is natuurlijk goed. Er mag weer even gegrappeld worden en de vuisten worden gegeven. En dan is het... Bal nummertje 2. 2. 64. Bal nummer 64. En Dirk mag door. Duiten, D-U-I-T-E-N. Doerak, D-O-E-R-A-K. Denken, D-E-N-K-E-N. Dulden, D-U-L-D-E-N. Bal nummertje 18. 18. Er is een lingokans. 58. De allereerste goede bal. Ja. En dat is? Nummer 50. Nummer 50. Ja, oké. Okay. Hou de handen bij de knoppen. Het allereerste 10 letterwoord. En er wordt thuis ook druk meegepuzzeld op dit moment. Leander en Bart, wat zou hier nou kunnen staan? Ik zou maar gewoon eens drukken. Oh, jullie zijn net te laat. Richard en Dirk. Tuindalia. Ja. Heb je de afgelopen dagen in de tuin gewerkt? Die heb ik helemaal niet, Lucille. Dat weet je toch. Twee hoog achter in Amsterdam woon ik. Mooi asfaltje. Ja, iets anders. Vanaf vandaag hoeven jij, onze kandidaten en onze miljoenen kijkers nooit meer te twijfelen welk bloemetje ze nou eens meenemen als ze op bezoek gaan bij iemand. Want vandaag en morgen geven wij in Lingo de symbolische waarde van heel veel bloemen. Een dahlia bijvoorbeeld staat voor kracht. Wie weet een mooi idee om mee te nemen naar een zieke. Goed idee, JP. Dirk. Geluid. G-E-L-U-D. U-I-D. Gratis. G-R-A-T-I-S. Gratis. Gulden. G-U-L-D-E-N. Gulden. Gratie, G-R-A-T-I-E. Gaatje. Nee, dit is... Ja, ja JP, net op tijd. G-A-A-T-J-E. Ja. Ja, we zijn toch al bijna op de helft van het programma en Leander en Bart nog helemaal geen euro verdiend. 42. 42? De beurt die blijft ook maar hangen bij team 2. Nummertje 54. Nummer 54, dus het wordt kraken geblazen misschien wel. Goed, Richard, jij mag verder. Muziek, M-U-Z-I-E-K. Modern, M-O-D-E-R-N. Mengen, M-E-N-G-E-N. Bal nummertje 40. Bal nummer 40 en je ziet dat je heel wat lingokansen hebt. Lingo zal nu vast gaan vallen. Nummer 6. En nummertje 6, dat is lingo. Yeah. Ja Bart en Leander, het wordt nu tijd om iets te ondernemen. De beurt die komt bij jullie. Leander, ga je gang. S. Sodium, S-O-D-I-U-M. Bart. Satire. S-A-T-I-R-E. Stout. S-T-O-U-T-E. Stoute, ja. Schoft. S-C-H-O-F-T. Jongens, dit moet hem wel worden hoor.
Bijna, dan is het... School. S-C-H-O-O-L. Ja, natuurlijk! Ze zijn van de nul af. Leander is in de ballenbak gedoken en hij heeft een goede... Doei! Ja. Oh. Het 10-letterwoord. Nee, ik vind het ook niet. Oké, Leander en Bart, drukken. Het is natuurlijk... Ja, jullie zijn eerder, team 1. Zomeraster. Een zomeraster! Ah, Bart, jij geeft toch ook wel eens een bloemetje weg? Absoluut. Dat wou ik maar zeggen. Een zomeraster, JP. En de symbolische betekenis daarvan. De aster neem je mee voor je grootmoeder, je grootvader, een oudere tante of een oudere buurvrouw. Want de aster staat voor gelukkige ouderdom. JP, ik geef graag een tulpje weg. Oké, ik zoek even op wat dat ook alweer betekent. Kom er zo bij terug. En ik heb een keer van jou een cactus gehad. Ik weet niet wat dat het betekenen had. Nou, denk daar maar even over na. Dirk. De eerste letter is nu een W. Wuiven. W-U-I-V-E-N. Wagons. W-A-G-O-N-S. Wonder. W-O-N-D-E-R. Worden. W-O-R-D-E-N. Worden. Wollen. W-O-L-L-E-N. Wollen. Ja, een wollen trui. Een wollen broek. Toch, JP? Ja, hè? Ja, zeker. Prikt lekker. Prikt, ja. Goed. Zesde beurt. Mogen we overleggen? Ja, jullie mogen heel even overleggen. Oh, wat is dit gemeen van jullie, zeg, Richard en Dirk. W-O-E-L-E-N. Woelen, overleg eens even gezegd. Word je gewoon keihard afgestraft hier. Ja, nou, Richard, ik hoop dat jij lekker slaapt vanavond. Bal nummertje 16. Bal nummer 16, hij gaat gewoon door. Dirk. Nummer 56. Bal nummer 56. Oké. Dirk mag door. Duiten. D-U-I-T-E-N. Doerak. D-O-E-R-A-K. Dragen. Ja. D-R-A-G-E-N. Darter. Nee, dat is net te laat. D-A-R-T-E-R. Een darter, iemand die dart. Ja? Ja, dat is het, maar staat niet in het woordenboek. Ik moet het helaas afkeuren. Wat gek zeg. Oké. Bart, dan mag jij het zeggen met deze bonusletter. Dan is het... Dartel. D-A-R-T-E-L. Yeah.